zijn te gast bij Frans Duits thuis, maar meer in zijn, zoals de Amerikanen zeggen, in zijn man cave. In de man cave. Ik noem dit ontspanningsruimte. Ja, ontspan je hier veel? Of? Nou, ik ben hier te weinig, moet ik eerlijk zeggen. Maar ik vind het wel een lekkere plek. Ik kom hier wel tot rust. Ik kan hier een biljartje maken, ik kan hier lekker een kaartje leggen. Dat doe ik niet zo heel vaak, moet ik zeggen. Maar, biertje drinken met vrienden? Ja, met wat vrienden, kennissen. Met mijn vader met name een potje biljarten. En ja, het is gewoon lekker. Weet je. Gewoon een heerlijke ruimte om te ontspannen. Gewoon mijn eigen plekje. Hoe was jouw jeugd, Frans? Mijn jeugd was heel goed. Wel hardwerkende ouders, dus altijd druk. En ik ben eigenlijk ook van kinds af aan altijd wel aan het werk geweest van een eigen zaak. Dus verkoop van allerlei bouwmaterialen. Dus ik was eigenlijk altijd wel op de zaak te vinden. Ik ging van school, ging ik lekker met de heftruck aan de gang of houtjes stapelen of net wat. En dat was een beetje mijn jeugd, weet je wel. Dus niet met vrienden op een bankje in de stad hangen en kijken waar de mooie vrouwen vandaan kwamen. Jij hoorde niet bij de hangjongeren, zeg maar. Niet bij de hangjongeren, nee. Ik was altijd aan het werk, weet je. En daarmee dan verdiende ik weer wat centjes bij mijn ouders. En dan kon ik in het weekend kon ik gewoon op stap. En dan had ik weer wat verdiend, dus dat kon opgemaakt worden. Hey, dan komt er een moment, dan ga je naar de school. Ja. Basisschool om te beginnen. Lagere school. Waarschijnlijk heette dat toen nog. Lagere school was voor mij niet de leukste periode. Lagere school, ik had helemaal geen zin in, joh. Ik wilde werken. Ik wilde bij mijn ouders in het bedrijf. En ik had zoiets van, ja, waar moet ik voor leren dan? Je was 6-7? Ik was 6-7, maar ik heb altijd gezegd, ik word de grootste sloper van Nederland. Van kinds af aan al. En school heeft mij nooit zo getrokken. En uiteindelijk, door de tijd waar we in leven, moest het wel. Want tegenwoordig als je een schroevendraaier vasthoudt, moet je nog gecertificeerd zijn. Dus je moet wel leren. En uiteindelijk ben ik wel ook een goede leerling geworden. Maar toen de tijd had ik er echt geen zin in. Was jij iemand die veel op de gang stond? Ik was, de eerste paar jaren niet. Totdat ik een keer ruzie kreeg op de lagere school. En ik mezelf liet slaan. En toen zei mijn vader van, joh, en nou is het klaar. En nou sla je maar eens een keer terug. En dat waren de stoutste woorden van mijn vader. Want vanaf die tijd heb ik in ieder geval op de gang gestaan, ja. Ja, want jij sloeg terug? Ik sloeg terug. Uiteindelijk had ik onder de knie hoe dat nou weer werkte, zeg maar. En, dus ik liet me eigenlijk niet meer op mijn kop zitten. En uiteindelijk werd ik toch wel een soort van baasje. S'avonds laat je mij alleen. Ik heb dan niemand om me heen. Rook mijn laatste sigaret. Dan ga ik alleen naar bed. Mijn gedachten doen zo'n pijn. Waar zou jij vanavond zijn? Het is al 2 uur in de nacht en ik die op je wacht. Jij denkt maar dat je alles mag van mij. Ik zit hier in een kooi en jij bent vrij. Wat ben ik toch stom dat ik maar wacht. Ja, wachten doe ik steeds de hele nacht. Jij denkt maar dat je alles mag van mij, maar dat is nou vannacht voorgoed voorbij. Een leugen heeft gewonnen van de trouw. Wat ben jij voor een vrouw? Ik kijk doelloos naar het behang. Wacht op je voetstap in de gang. De klok begeleidt een stil verdriet. Wat ik voel begrijp je niet. Heb ik soms iets fout gedaan? Kunnen wij zo verder gaan? Het is net of jij me iets verwijt. Ik ben zo in onzekerheid. Jij denkt maar dat je alles mag van mij. Ik zit hier in een kooi en jij bent vrij. Wat ben ik toch stom dat ik maar wacht. Ja, wachten doe ik steeds de hele nacht. Jij denkt maar dat je alles mag van mij.
wat ben jij voor een vrouw? Maar dat is nou vannacht voorgoed voorbij. De leugen heeft gewonnen van de trouw. Wat ben jij voor een vrouw? Mijn droom is altijd geweest slopen. Dus het slopen van huizen, fabrieken, binnensloopjes, buitenslopen, allerlei soorten sloop. Dat was mijn droom. En zingen, nee joh, ben gek, helemaal niet. Toen ik 11, 12, denk ik ergens in die orde van grootte, toen begon ik een drive-in show samen met een vriendje van me. En dat is eigenlijk uitgemomd in artiest worden. Uiteindelijk met een groot bedrijf uit Hardingsveld, Giessendam. Daar ging ik mee. Met artiestenbegeleiding kwam er uiteindelijk bij. En ik mee in de artiestenbegeleiding. En toen had ik zoiets van, ja, dat 1-2, laat dat lekker zitten. Zet maar een liedje aan, ik zing het wel. En zo is mijn zangcarrière begonnen. Dus gewoon echt puur uit lol met elkaar. En niet ooit de bedoeling gehad om artiest te worden. Nee, eigenlijk niet. Ik bedoel, die begin van jouw carrière, daar komen we zeker nog toe. Ja, eigen sneller. Ja, nee, ik zit nog steeds op de lagere school. En dat jij sloper wil worden. Geen opbouwer. Nee, geen bouwer. Nee, weet je, ik ben opgevoed met slopen. Als ik opstond, was pa weg. En dan met het avondeten was hij er weer. En dan sneed hij het vlees bij wijze van. En dan was hij weer weg en dan ging hij weer aan het werk. En ik ging dan naar bed. Dus ik zag pa eigenlijk alleen maar op de zondag. Totdat ik 16 werd. En ik kreeg toen een bromfiets van mijn vader, zeg maar. Of van mijn ouders, zo moet ik het zeggen. En toen is die relatie eigenlijk pas beter gegaan. En toen ik in 2002 ben ik 10 meter naar beneden gevallen op een klus van ons. Toen was ik asbest aan het saneren met het team. Had je toen ook al zo'n pak aan daarvoor? Of ja, dat moest toen. Ja, absoluut. Vanaf 93 hè, moet je zijn die wetten helemaal veranderd. Maar goed, even dat erbuiten. In 2002 viel ik dus 10 meter naar beneden. En vanaf die tijd eigenlijk is de band met mijn vader ongelooflijk goed geworden. Als kind was ik al vrijgevochten, ging altijd mijn eigen weg. En de mensen die me echt niet mochten, zeiden steeds van jou komt niets terecht. Mijn wilde haren zijn verdwenen, in jouw armen vond ik rust. Je gaf me altijd alle vrijheid, daar ben ik me heel goed van bewust. Maar nee, je moet mij niet zeggen hoe ik leven moet. Laat mij mijn eigen gang maar gaan. Ik blijf bij jou in voor- en tegenspoed. Ik ga nooit bij jou vandaan. Maar nee, je moet mij niet zeggen hoe ik leven moet. Laat mij mijn eigen gang maar gaan. Ik blijf bij jou in voor- en tegenspoed. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik hoor de leraar nog steeds schreeuwen, toen ik knalhard met de schouders sloeg. Luister jongen, jij laat je niets leren. Ga je maar studeren in de kroeg. Mijn wilde haren zijn verdwenen, in jouw armen vond ik rust. Je gaf me altijd alle vrijheid, daar ben ik me heel goed van bewust. Maar nee, je moet mij niet zeggen hoe ik leven moet. Laat mij mijn eigen
zeggen hoe ik leven moet. Laat mij mijn eigen gang maar gaan. Ik blijf bij jou in voor- en tegenspoed. Ik heb het altijd zo gedaan. Ik wil af en toe mijn vrijheid. Met wat vrienden naar de kroeg. Ik kijk niet naar andere vrouwen. Schat, ik heb aan jou genoeg. Nee, je moet mij niet zeggen hoe ik leven moet. Laat mij mijn eigen gang maar gaan. Ik blijf bij jou in voor- en tegenspoed. Ik ga nooit bij jou vandaan. Maar nee, je moet mij niet zeggen hoe ik leven moet. Laat mij mijn eigen gang maar gaan. Ik blijf bij jou in voor- en tegenspoed. Ik heb het altijd zo gedaan. Nou, dan komt er ook een periode, en het zal ongetwijfeld in die LTS-periode zijn geweest, of misschien wel vroeger. Ik bedoel, dan ga je zo om je heen kijken. Ik bedoel, was Frans Duits iemand die naar de meisjes keek? Ik was zeker wel iemand die naar de meisjes keek. Die erachteraan zat, zeg maar? Ik zat er echt achteraan en ik ben altijd wel opgegroeid, ook tussen oudere mensen. Weet je, net wat ik net al aangaf, ik ging niet met vriendjes op een bank zitten in de stad. Nee, ik was dan aan het werk. Nou, en dan werkte ik met onze jongens. En dat waren natuurlijk grote mannen. Dat waren al doorgewinterde, moet ik zeggen, slopers, rouwdouwers, zoals wij dat dan noemen. Dus ik had een hele andere kijk op het leven als menig vriend van mij. Dus ik was ook al best jong toen ik al achter de meiden aan zat. Ik was bijvoorbeeld 13 toen het... Toen was ik 13. En, nee, vertel. Ja, nee, ik was 13 en dat was mijn eerste keer proberen, zeg maar. En waar heb je die ontmoet? Sorry? Waar heb je die ontmoet? Op de camping. We zijn ook kampeerders. Mijn ouders altijd met de woonwagen, of met de kampeerwagen weg. Woonwagen zeg ik al. En zo kwam ik aan mijn eerste vriendinnetje. Dus ik was 13, ik kon nog helemaal niks. Maar goed, ik dacht dat het al weet je nog hoe ze heet? Ja, dat ga ik niet zeggen. En dus ik was al heel jong met vrouwen bezig. En ik heb echt wel aardig wat dames versierd, links en rechts. En met name de discotheken. Ja, dat was het leukste natuurlijk, gewoon in de discotheek. En dan gebeurde het nog wel eens dat er 2 of 3 tegelijkertijd stonden te wachten. En dan moest je maar maken dat je wegkwam. Dus jij was wel populair bij de dames? Ja, maar ik ben altijd wel een opvallende verschijning geweest volgens mij. Weet je? Een beetje gezet, een beetje fors. En ik was altijd wel ijdel. Ik ben altijd wel iemand die mijn haren moeten goed zitten, de kleding moet goed zijn. En ik had natuurlijk ook wel wat te besteden, want ik werkte en ik verdiende geld. En, weet je, dus ik kon ze trakteren. Dat telde natuurlijk ook allemaal mee. Dus zo... Ja, ik kan wel zeggen dat ik toch wel een beetje een womanizer was in die tijd. Uiteindelijk ben je je vrouw tegengekomen waar je mee getrouwd bent. In diezelfde discotheek trouwens. Ja, en hoe oud was je toen? Toen was ik 17, 18. Zo lang kennen jullie? Ja, wij zijn al jeetje, dan overval je me. Maar wij zijn al, ja, vanaf mijn 18e, en ik ben nu 38, 20 jaar. We zijn al 20 jaar bij elkaar. En toen je haar, heb jij haar versierd? Of? Ja, daar heb ik heel hard mijn best voor moeten doen. Ja? Ja, daar ben ik echt, pak een beet, zeker een jaar mee bezig geweest om haar te veroveren. En dat maakt het natuurlijk spannend. En wat was doorslaggevend? Ik bedoel dat zij... Niet meer komen. Wegblijven. Jij wegblijven? Ja, ik bleef weg. Ik ging niet meer naar die discotheek. En als ik wel naar die discotheek ging, dan gaf ik haar geen aandacht. Weet je, en dat was voor haar het puntje van, ja, wacht even. Hey, weet je, want normaal gesproken, als eerste liep ik naar Marloes toe. En als eerste was het weer proberen en een drankje en nou goed. En dan lukte dat weer eens een keer niet. Had je weer eens een keer een blauwtje opgelopen. En uiteindelijk had ik zoiets van, weet je wat, laat maar. Ik ga wel door met anderen. En dat was voor haar weer een trigger van, ja, maar wacht eens even. Hey, wacht, ik vond het toch eigenlijk wel leuk dat hij mij de aandacht gaf. En nu geeft hij het aan een ander. Dat vond ze niet zo heel erg leuk. Dus uiteindelijk zijn we toch bij elkaar gekomen na een jaar of zo, denk ik.
je zag, wist ik meteen dat jij voor altijd van mij zou zijn. Die ene nacht was zonder twijfel overtuigend. Volgende dag was ik verliefd, had dat nog nooit voor iemand gevoeld. Een zwoele nacht, maar binnenin stond ik te juichen. Ik laat je nooit meer gaan, ik heb alles wel gezien of al gedaan. En als ik de kans nog krijg om met jou samen te zijn, grijp ik hem aan. Ik grijp hem aan. Ik wil je nooit meer kwijt, heb me mijn hele leven hierop voorbereid. Nee, ik laat jou echt niet schieten en ik ben bij jou het liefst de hele tijd. De hele tijd. Om wat je bent en wat je doet, om wat je zegt en om alles wat je geeft. Omdat je leeft, ben ik van jou, ondersteboven. Waar ik van droom, dat op een dag wij samen hand in hand voor het altaar en bij elkaar eeuwige trouw zullen beloven. Oh yeah! Ik laat je nooit meer gaan, ik heb alles wel gezien of al gedaan. En als ik de kans nog krijg om met jou samen te zijn, grijp ik hem aan. Ik grijp hem aan. Ik wil je nooit meer kwijt, heb me mijn hele leven hierop voorbereid. Nee, ik laat jou echt niet schieten en ik ben bij jou het liefst de hele tijd. De hele tijd. Het zal je maar gebeuren, de liefde van je leven tegenkomen en daarna nooit meer zien. Nee, ik weet wel beter en ik neem geen genoegen met misschien. Oh yeah! Ik laat je nooit meer gaan, ik heb alles wel gezien of al gedaan. En als ik de kans nog krijg om met jou samen te zijn, grijp ik hem aan. Ik grijp hem aan. Ik wil je nooit meer kwijt, heb me mijn hele leven hierop voorbereid. En ik laat jou echt niet schieten en ik ben bij jou het liefst de hele tijd. De hele tijd. Ja la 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 la. Ja la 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 la. En ik laat jou echt niet schieten en ik ben bij jou het liefst de hele tijd. De hele tijd. Uiteindelijk besluit je ook om definitief bij elkaar te willen zijn. Ben je samen gaan wonen of gelijk meteen al ten huwelijk gevraagd? Nee, ik ben heel ouderwets wat dat betreft. Ik ben naar mijn schoonvader gegaan. Ik heb de hand gevraagd. Met een zakje thee? Niet met een zakje thee, nee. En uiteindelijk, toen ik de goedkeuring kreeg, toen ben ik naar mijn vrouw gegaan, op de knieën gegaan van, joh, wil je met me trouwen? En toen zijn we eerst getrouwd. We hebben wel een huis gekocht. Helemaal naar smaak ingedeeld toen de tijd. En toen zijn we pas samengewonen. Dus niet eerst samenwonen en dan pas trouwen. Eerst getrouwd. En toen kwamen wij ook op een briljant idee om op 2 januari te gaan trouwen. Dus, want wij wilden gewoon zo snel mogelijk dat huis in. Nou, welke gek trouwt er op 2 januari? Nou, wij hebben dat gedaan. En wanneer had je haar vader, je schoonvader dus gevraagd? Kort daarvoor? Of? Nee, ik denk een jaar of anderhalf daarvoor. Hè, want toen werd het eerst verloving, nou, een feestje voor de verloving. En uiteindelijk toen maar een datum getrokken. Eerst het huis afgewacht van, joh, wat gaan we dan kopen? 2 onder 1 kap met mijn zus. En zo ging het balletje rollen. En toen was zoiets van, nou, dan moeten we maar zo snel mogelijk trouwen. En dat werd dus 2 januari. Ging je zenuwachtig naar je schoonvader toe? Nee, want ik heb een hele goede baan. Ik heb een hele goede basis met mijn schoonouders. Mijn schoonouders zijn ook gewoon mijn ouders, zeg maar.
En dat was al heel snel. Weet je, ik zit natuurlijk al zeg maar 20 jaar in die familie. En wij zijn nu, even kijken, wat zijn we, 13, 14 jaar getrouwd. 13 of 14 Laat ze het maar niet horen. Nee, laat ze maar niet horen. Ja, goed, ze ziet het wel. Kun je nog herinneren, was dat een heel bijzonder moment, een emotioneel moment dat je haar ten huwelijk vroeg? Toen ik Marloes ten huwelijk vroeg, Ja? dat is wel een spannend moment. Want vertelde ik dat, zeggen ze nee. Weet je, dat had ook best Had je die gekund. indruk? Nee, dan had ik het niet gevraagd. Nee, ik was er eigenlijk wel van overtuigd. Maar goed, je ziet het en je hoort het natuurlijk wel. Weet je nog waar dat was? Volgens mij bij mijn ouders thuis. Volgens mij. Maar goed, als je het fijn wil weten, dan moet ik ze er even bij roepen. Dus niet op een bijzondere plek of op een vakantie? Nee, of... ik ben niet zo romantisch, joh. Weet je, ik ben niet iemand die de kaarsjes aansteekt als ze thuis komt en een kaarsje weg naar het bad maakt of zo. Nee, zo zit ik helemaal niet in het leven. Jan Marloes, is die wel romantisch? Die is wel romantisch, ja. Maar ik daarentegen, nee. Nee, en ik bedoel, je zit in de muziek. Muziek is toch ook een... Ja, maar met mijn muziek wel, weet je. En daar maak ik ook mooie liedjes voor haar. En ik heb inmiddels al een aantal liedjes voor Marloes geschreven. En over mijn kinderen liedjes geschreven. Weet je, dat doe ik dan wel. Dat is jouw romantiek feitelijk? Dat is mijn romantiek, weet je. En ik vind wat ik romantiek vind, is naar het restaurantje gaan. Zorgen dat je een mooi plaatje hebt. Waar je samen lekker kan zitten. Of samen eens een keer het vliegtuig kan stappen. Of hier in Nederland ergens een mooi plekje opzoeken. Af en toe eens een keer naar Amsterdam en dan blijf je een avondje slapen, weet je wel. Dan ga je naar het theater of dan ga je naar een goede film kijken. Je doet even lekker een hapje eten, even wat borrelen hier of daar. En dan samen romantisch een hotelkamer op of zo. Ja, weet je, ik vind dat nog steeds lekker. Ik vind dat mooi om te doen. Heel Nederland kent Frans-Duits. Ja, denk het wel. Nou, heel Nederland wel. Nou, ik denk van Veel, wel. veel. Maar als jij dan zo'n weekendje of een weekdagen in Amsterdam bent... Om toch een beetje aan die romantiek van haar te voldoen. Vind je het dan belemmerend dat heel veel mensen je herkennen? Nee, weet je, want dat is uiteindelijk wel het kroontje op je werk. Weet je, dat is uiteindelijk toch waar je dan stiekem voor bezig bent. Van, joh, het platform van mensen zo breed maken dat het van de putjeschepper tot aan de advocaat is. En als dat dan gebeurt, dan ben je daar alleen maar trots op. Het is niet altijd makkelijk als je samen in een restaurantje zit en je hebt gesprekken of wat dan ook, dat het dan toch iemand even op je schouder tikt en zegt van, mag ik even op de foto? Ik doe het altijd, maar er zijn momenten dat ik af en toe wel echt zoiets heb van, laat me gewoon even met rust. Je ziet toch, weet je wel, maar goed, dat hoort er eenmaal bij en dat accepteer ik dan ook. En je zal nooit, dat is een heel groot woord, ik weet het, maar eigenlijk nooit een nee van mij horen. Ik heb me al een tijdje voorgenomen. Ik kan er echt niet meer omheen. Het moet er nu een keer van komen. Lieve vrienden, help me hier doorheen. Ik kom veel te weinig buiten en loop alleen wat met ons. Ik dacht er moet nu wat gebeuren toen ik vanmorgen voor de spiegel stond. Van uitstel komt afstel, dat weet iedereen wel. En daarom neem ik nu maar het besluit om nog maar even te wachten en leef me vandaag lekker uit. Beter ik mijn leven, sta ik op voor dag en dauw. Morgen begin ik te stoppen met dingen waar ik zo van hou. Begin ik echt met sporten, staan we niet in deze kroeg. Morgen begin ik met stoppen en dat is dus geen dag te vroeg. Maar morgen is pas morgen, wij hebben tijd genoeg. Het zal beslist geen pretje worden, ik heb een lange weg te gaan. Gelukkig heb ik dan mijn vrienden, die altijd naast me blijven staan. Van uitstel komt afstel, dat weet iedereen wel. En daarom neem ik nu maar het besluit om nog maar even te wachten en leef me vandaag lekker uit. Beter ik mijn leven, sta ik op voor dag en dauw.
Maar nou komt er een moment, ik ga zingen. Nee. Waar zat Nee. dat moment? Of, Nee, ik heb niet, laat ik het zo zeggen. Ik heb nooit het moment gehad dat ik zeg van, joh, ik wil artiest worden. Ik heb wel altijd plezier gehad in muziek, van kinds af aan al. Ik sta op met muziek, ik ga naar bed met muziek. maar dat is luisteren. Luisteren. Uiteindelijk plaatjes draaien en dat was echt van de Hollandse carnavalshits tot aan hardcore. Weet je wel, dat was echt heel breed. Dat was draaien in kantines bij de voetbalvereniging. Het was draaien bij mijn nichtje die dan jarig was, of mijn neefje, net wat. En uiteindelijk ging ik dus met een bedrijf mee, met grotere drive-in shows, met de welbekende radiostations. En die begon uiteindelijk weer in artiestenbegeleiding. En dat was voor mij het moment dat ik die 1-2 test op dat podium en zo. En door die zaal heen, dat had ik wel gehoord. Zet dan maar een liedje aan en dan zing ik wel. Maar nooit met de intentie dat mensen daarop zouden gaan reageren. Om te zeggen, joh Frans, kan ik je boeken? Dus feitelijk als er een soundcheck was. Als er een soundcheck was, die artiesten die moesten komen, dan deed jij niet 1-2, maar ging je zingen. Nee, en dan liep ik voor mijn gevoel onopvallend een keer door die zaal heen. Ja. Weet je, dan stond ik eens een keer... en uiteindelijk dan ging je met wat vrienden of na een klus ging je nog even wat drinken. En dan was het op de bar, achter de bar. Even die microfoon werd al heel snel aan mij gegeven. En ik zong dan wel wat mee. En dat kon van alles zijn. Van Elvis Presley tot Marco Borsato tot... Ja, ga door, alles wat we kennen. En uiteindelijk mijn grootste held is natuurlijk André Hazes. Dat is mijn leven lang al geweest. En toen werd ik gevraagd op een bruiloft om daar een liedje te komen zingen. En toen had ik echt zoiets van, ja jeetje, ik kan zingen. Hey, kom op, ik draai een beetje plaatjes. Ik doe wat soundchecken voor de mannen. Ik start wat in en ik ruim het weer netjes voor ze op. Dat was eigenlijk mijn taak. En zingen, echt een optreden, ja jeetje, dat is wel even een andere tak van sport. Maar zo nieuwsgierig als dat ik ben, en dat heb ik denk ik wel van mijn vader, gewoon alles proberen en dan zien we het wel. En toen had ik zoiets van, ja, jeetje jongens, wat gaan we dan zingen? Wat moet ik dan doen? Nou, dat werd al heel snel liedjes van André. En toen kreeg ik daar hele goede reacties op van mensen. En eigenlijk op die bruiloft kreeg ik weer een rebooking. En zo weer een rebooking en weer een rebooking. En uiteindelijk, voordat ik het wist, stond ik al 50, 60 keer in het land liedjes te zingen op feestjes. Elke dag moet je er iets van maken. Ook al heb je soms wat slechte zin. Daar moet je dan eventjes voor waken. Want zo krijgt de dag een slecht begin. Denk maar aan je allermooiste dromen. Of aan de allerlaatste goeie mop. Dan kun je de dag weer goed doorkomen. En dat beurt je dan vanzelf een beetje op. Lach en leef je dromen. Kom en trek je van een ander maar niets aan. Lach, laat het maar komen. Dan zal alles wat je doet veel beter gaan. Wat ze van je zeggen, leg dat altijd naast je neer. Het zijn maar woorden en dat doet geen zeer. Lach en leef je dromen. Want dan schijnt de zon voor jou een beetje meer. En leef je dromen. Kom en trek je van een ander maar niets aan. Lach, laat het maar komen. Dan zal alles wat je doet veel beter gaan. Wat ze van je zeggen, leg dat altijd naast je neer. Het zijn maar woorden en dat doet geen zeer. Lach en leef je dromen, want dan schijnt de zon voor jou een beetje meer. Want dan schijnt de zon voor jou een beetje meer.
Wat ze zeggen legt dat altijd naast je neer. Want dan schijnt de zon voor jou een beetje meer. Toen dacht jij van nou wordt het ook maar een tijd dat ik een plaatje ga maken. Nee, niet eens. Toen André Hazes overleed, toen heb ik gezegd, joh, want uiteindelijk ben ik doorgegroeid als imitator van André. En daar ben ik, toen hij overleed, ben ik daar ook eigenlijk mee gestopt. Weet je wel? Dat vond ik niet respectvol. En in 2005 kwam Frank Verweert en Tony Jordan. En die zeggen van, joh, in die tijd trad ik heel veel voor die jongens op. Die hadden al die kermisfeesten en zo. En die zeggen, joh Frans, ik heb een liedje voor je. Ik denk dat jij dat moet zingen. Ik zei, oké, joh, ik had nog nooit van mijn leven een studio aan de binnenkant gezien. Ik zei, nou goed, waar moet ik heen? Nou, ik ken het best. Naar Goldfinger. En de zangcabine in. Ik had mijn vader bij me, want dat was spannend natuurlijk. Welk liedje was dat? Jij denkt maar dat je alles mag van mij. Dat was mijn allereerste nummer, zeg maar, wat ik opnam. En we hadden het liedje opgenomen. En ik krijg dat een paar dagen later gemixt en wel in mijn bak. In mijn mail, om het zo te zeggen. En ik had echt zoiets van, wow, te gek, helemaal fantastisch. Accordeon solo. Weet je, ik ben altijd wel een accordeon fan geweest. Dat was in die tijd helemaal weg. Niemand in het Nederlandse genre, weinige mensen, hadden nog een accordeonnetje erin. En dat was allemaal gitaar. Allemaal gitaar en blazers. En ik wilde daar weer een accordeon terug in. Nou, Welon is echt een hele goede accordeonspeler. En zo ontstond Jij Denk Maar. Ja, weet je. En toen kwam dat uit? Nou, dat kwam in 2005 uit. Bij allerlei platenmaatschappijen geweest. Van, echt, noem ze maar op, ik ben er geweest. Niemand had daar heil in. Niemand zei van, joh Frans, dit gaan we doen, dit vinden we te gek. Dat gebeurde bij Hazes ooit ook? Ja, volgens mij wel. Volgens mij met, dat wilde niemand hebben? Nee, dat wilde niemand hebben. Nou, uiteindelijk zei hij tegen Willy Alberti van, joh, jij moet het opnemen. Toen zei Willy Alberti, nee, jij moet het opnemen. Nou goed, whatever. Ik had het dus opgenomen. Ik kwam dus bij die platenmaatschappij aan. En er was niemand die zei van, joh Frans, dit zien we zitten, dat gaan we doen. En mijn vader, die werd op de duur, die had echt zijn buik ervan vol. En die zei van, jongen, weet je wat, we gaan het zelf doen. Ik zei, ja papa, hoe moet je dat? Hij zei, we gaan bellen, we gaan doen, we gaan het zelf doen. Oké, dus pa zegt van, joh, ik hoor wel hoe we dit in moeten gaan steken. Nou, dus uiteindelijk, ik kwam bij een bedrijf in Rosmalen, kwam ik terecht en die wilde dat wel distribueren. Oké, nou, weet je, dan gaan we dat op die manier doen. Nou, uiteindelijk kwam ik Frank Verkooyen tegen en die zegt van, joh, weet je wat jij nou eens moet doen? Jij moet gewoon een album op gaan nemen. Ik zei, ja, Sjaak Verburg, Manfred Jongenelis, Sjaak Verburg, de gitarist, ja, de songwriter van eigenlijk Hazes. Van Hazes. En die zegt van, joh, jongen, met zo'n klein checkje had hij altijd op zijn lip, altijd. En die zegt van, joh, ik heb wel een paar liedjes voor je. Dus nou, naar de garage toe van Sjaak Verburg. En zo nam ik een album op. En dat werd dus bij de distributie erbij getrokken. En toen kwam, ik weet niet of ik het in de goede volgorde zeg, maar het was volgens mij Je Denk Maar. Toen het album, toen kwam Samen op het Strand, komt er voor mij ook een dag. En toen kwam Lieveling erachteraan. Dus ineens had ik 5 liedjes dat door het land ongelooflijk opgepakt werd. En daar was ik ongelooflijk blij mee. Weet je? En ineens stond Captain Rob bij mij aan de deur. En die zegt van, joh, meneer Duits, ik wil dat liedje inlicentiëren op volgens mij op de camping CD. Ik zei, inlicentiëren? Het zal, prima, leuk joh, als jij dat op een CD wil zetten, prima. En een paar weken later zegt hij, joh, ik wil met jou dus aan de tafel, ik wil je wel onder contract hebben. Nou, in die tijd had ik weer een hele goede vriend van mij, Neil van Hof. Inmiddels een hele goede vriend, in die tijd nog een vreemde eigenlijk. Inmiddels zeg ik 10 jaar verder en echt een hele goede vriend van me geworden. En die heeft me toen geholpen, want dat was een platenman. En die vertelde van, joh, we moeten dit, we moeten dat, we moeten zus. En zo rolde ik eigenlijk die wereld in. En tot aan de dag van vandaag heb ik nog steeds dat mooie team om me heen. Behalve Captain Rob, die man is helaas overleden. En de rest van het team is eigenlijk nog steeds hetzelfde team. Smaak. Hij heeft er iets lekkers van.
gewezen. Hij gaat weer naar het café, kan mij niet schelen. Ik zit daar niet mee. Zo af en toe een drankje moet kunnen op zijn tijd. Laat mij maar feesten, anders krijg ik spijt. Het staat echt in de Bijbel, geloof het maar of niet. Johannes 2 vers 11, of luister naar dit lied. Waarom zou het drinken toch een zonde zijn? Jezus maakte rode wijn. Was eerst een glaasje water, maar dat is zo weinig smaak. Hij heeft er iets lekkers van gemaakt. Waarom zou het drinken toch een zonde zijn? Jezus maakte rode wijn. We proosten op het leven, met bier en rode wijn. Het kan geen zonde zijn. Niets op de biechten, dat weet meneer pastoor, want op het altaar staat de wijn ook voor. Ook hij neemt dan een slokje, hij zegt alleen geen proost, hij zegt amen, dat is dan zijn toast. Het staat echt in de Bijbel, geloof het maar of niet. Johannes 2 vers 11, of luister naar dit lied. Waarom zou het drinken toch een zonde zijn? Jezus maakte rode wijn. Was eerst een glaasje water, maar het had zo weinig smaak. Hij heeft er iets lekkers van gemaakt. Waarom zou het drinken toch een zonde zijn? Jezus maakte rode wijn. We proosten op het leven en bier en rode wijn. Het kan geen zonde zijn. Waarom zou het drinken toch een zonde zijn? Jezus maakte rode wijn. Was eerst een glaasje water, maar het had zo weinig smaak. Hij heeft er iets lekkers van gemaakt. Waarom zou het drinken toch een zonde zijn? Jezus maakte rode wijn. We proosten op het leven met bier en rode wijn. Het kan geen zonde zijn. Met de opname toen de tijd, dus toen zeiden die mannen die dat bedacht hadden, die zeiden van, joh, betaal jij hem of betaal ik hem? En ik had zoiets van, joh, wat is dit dan? Hoezo, als ik in een restaurant zit te eten, moet ik dat ook betalen? Dus, of een andere band kopen of whatever. Dus ik had zoiets van, joh, ik betaal dat. Ik was ook in de positie om dat te kunnen. En zo is dat bij mij eigenlijk gaan lopen, gaan rollen. 2005, niks met de plaat. 2006, eigenlijk al wel door het land heen, maar niemand had een idee, wie is die man? 2007, ook nog een beetje rommelig. Zeg ik dat goed? 2008 belde Jan Smit. En die zegt, joh, wil je naar de zomer voorbij komen? En ik had net een nieuw telefoonnummer en ik had echt zoiets van, joh, dit is Jan Smit niet. Ze lopen me echt te fucken hier zo. En het was dus echt Jan Smit en ik zat een dag later in het vliegtuig. Wat zei je tegen hem? Nou ja, weet je, hij zat toen de tijd, dat was nog die aflevering dat ze op de boot zaten. Dus de ontvangst was niet helemaal goed. Dus de eerste keer was het... en nou ja, goed, dus ik denk, ja, dag, weg. Weer hetzelfde telefoonnummer en opnemen. Ja, hier met Jan Smit en kun je... En ik denk, ja, dag, laat gaan. En toen was de verbinding weer weg. En toen kreeg ik een sms'je van, joh, kun je me even bellen, Jan? Dus ik denk, nou, ze lopen me echt helemaal te vernachelen hier zo. En dat was dus niet zo. Ik zat dus echt een dag later in het vliegtuig, onderweg naar Mallorca, om daar het liedje te doen. En toen was het gezicht bij het liedje. Ja, vanaf die tijd is het eigenlijk alleen maar doorgegaan. Toen was Frans-Duits. Zoals je Frans-Duits kent. Heb je ook tegenslagen gehad? Ja, zeker wel. Ja, het is niet alleen maar opstapelen van successen. Ik heb in 2009 een album opgenomen. Dat is een wat poppier album geweest. En daar heb ik wel wat fans verloren, wil ik niet zeggen. Want
Het was meer naar de popkant. En mensen wilden mij toch gewoon dat volksidee houden. Ik nam daar bijvoorbeeld het duet op met Django Wagner. Voor Django weer een mooie springplank. Vriendje van me, ook al 15, 16 jaar, 17 jaar misschien inmiddels. Dus ik had zoiets van, Django, fantastische zanger, die zetten we op het album. En dat was eigenlijk het enige liedje wat echt goed van het album afkwam. Wat mensen tot de dag van vandaag nog steeds meezingen. In ons café is het gezellig, kom zing maar mee. De mensen dansen hier aan de bar, echt iedereen. In ons café is het gezellig, kom feest maar mee. Een goede vriend vind je hier, je bent er nooit alleen. Lang geleden heb ik jou ontmoet, hier in dit kleine café. Jij stond te zingen met een zwarte hoed en iedereen deed met je mee. Het was zo gezellig die avond, mijn vriend. Ik vroeg je toen, zing met me mee. We hebben gezongen tot diep in de nacht en iedereen deed met ons mee. In ons café is het gezellig, kom zing maar mee. De mensen dansen hier aan de bar, echt iedereen. In ons café is het gezellig, kom feest maar mee. Een goede vriend vind je hier, je bent er nooit alleen. Ook jij zingt een lied met een lach en een traan, dat raakt de mensen het meest. De nacht is ons leven, dat is ons bestaan, en overal is het groot feest. Jij denkt maar en Kali, dat was ons geluk, dat hadden wij nooit verwacht. Ja, het is hier weer gezellig, mijn vriend, we zingen tot diep in de nacht. In ons café is het gezellig, kom zing maar mee. De mensen dansen hier aan de bar, echt iedereen. In ons café is het gezellig, kom feest maar mee. Een goede vriend vind je hier, je bent er nooit alleen. In ons café is het gezellig, kom feest maar mee. Een goede vriend vind je hier, je bent er nooit alleen. Een goede vriend vind je hier, je bent er nooit alleen. We staan hier bij de meester van jouw trofee. Ja. Waar ben je nou het meest trots op? Jeetje, dat is een hele lastige vraag. Ik ben eigenlijk op alles wel trots. Wat voor mij heel bijzonder was, ik was natuurlijk de allereerste Volkse Edison te pakken. Dat was wel heel bizar. Daar was ik wel ongelooflijk trots op. Maar eigenlijk op alles wat hier hangt is levenswerk. Dus alles wat erin staat is gewoon een moment, een onderscheiding, een kroontje op je werk. En daar, dus eigenlijk alles wat je nu aanwijst, maakt niet uit. Je bent een grote fan van André Hazes. Ja. Maar ik zie ook Elvis Presley. Ja, Elvis Presley is ook wel echt een dingetje van me. Vind ik ook te gek. Helaas al 40 jaar dood. Maar goed, weet je, van op weg naar goud tot goud, platina. Daar staat nog een platinaplaat. Die moet nog opgehangen worden. We hebben net een nieuw behangetje, dus dat moet dan wel weer terug ophangen.
Maar dat, ja, weet je, meest gedraaide kroegenplaat. Weet je, ja, wie had dat nou ooit kunnen denken, joh? Dat is gewoon bizar. Ik vind het, ja, hier krijg ik altijd wel even een stil momentje van. Als ik hier binnen sta. En aan deze vleugel, daar componeer jij je nieuwe stukken. Ik kan een paar akkoorden aanslaan en dat is eigenlijk genoeg. Weet je, dan weet ik van daar wil ik heen, dit wil ik doen. En dan heb ik heel veel mensen om me heen die daar ongelooflijk goed in zijn. En die moeten dat ook gewoon doen, weet je wel. Schoenmaker blijft bij je leest. En dat moeten we maar doen. Ik kan met mijn stem vertellen waar ik heen wil. En er zijn heel veel componisten in het land die me daarin kunnen volgen. En dan is het voor mij prima. Maar mijn vrouw zei tegen mij, Frans, je had beter het geld uit kunnen geven aan les als aan de vleugel. En misschien was dat wel het beste idee geweest. Eerst maar eens les nemen en daarna de vleugel. Maar goed. Geleefd, soms gevangen, dat betaalt een artiest. Roem en applaus, dat is waar hij voor kiest. Maar het stroomt om mijn bloed. Het roept en omarmt me. De momenten dat ik niet bij je kan zijn, raken mijn ziel en doen me vaak pijn. Want jij bent voor mij mijn hoop en vertrouwen. Ik sta voor de mensen van wie ik zoveel hou. Maar bij elk woord dat ik zing, denk ik keer op keer aan jou. Ga maar vast slapen, doe het licht nou maar uit. Ik vermaak hier de boel wel, tot het hier sluit. Blijf maar niet op, lief, ach je weet hoe het gaat. Nog één slok, nog één lied en ik ben zoals altijd vast weer laat. Ondanks de allure en glans van de nacht, weet ik dat jij alleen thuis op me wacht. En ieder moment weer alleen ligt te dromen. Dat vanavond van jou is, jij geen voorrang verleent. Geen moeten, geen mensen, niemand om ons heen. En dat ons moment ook van ons zal blijven. Ik sta weer voor de mensen van wie ik zoveel hou. Maar bij elk woord dat ik zing, denk ik keer op keer aan jou. Dus ga maar vast slapen, doe het licht nou maar uit. Ik vermaak hier de boel wel, tot het hier sluit. Blijf maar niet op, lief, ach je weet hoe het gaat. Nog één slok, nog één lied en ik ben zoals altijd vast weer zo vaak weg. Altijd maar op pad, zou willen dat ik jou altijd bij me had. Maar de planken die wachten, de lampen zijn aan. Vergeef me lieve schat, maar ik moet helaas weer gaan. Ga maar vast slapen, doe het licht nou maar uit. Ik vermaak hier de boel wel, totdat het hier slaat. Ga maar vast slapen, doe het licht nou maar uit. Ik vermaak hier de boel wel, tot het hier sluit. Blijf maar niet op, lief, ach je weet hoe het gaat. Nog één slok, nog één lied en ik ben zoals altijd vast weer laat. Zoals altijd vast weer laat. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Zoals altijd vast weer laat. Nou maak ik weer een verdere sprong in jouw carrière. Je gaf daar straks al aan. Ik bedoel, Django Wagner was al sowieso een maatje van je. Ja.
Dan besluiten jullie in één keer met z'n drieën, Peter Beense wordt daaraan toegevoegd, Ja. om gedrieën een cd op te nemen. Nee, dat is eigenlijk nog anders gelopen. We zijn eerst begonnen met een televisieprogramma. Wij hadden het idee om, overal waar we komen, dan heb je altijd mensen die zeggen van, joh, ik kom mensen tekort. En als ik dan ga kijken naar de mensen die thuis zitten, dat is ongelooflijk veel. Heel veel mensen zitten thuis op de bank om te kijken wat de wind vandaan komt. Dus wat hebben wij gezegd? Van, joh, kunnen wij daar niet bij helpen? Kunnen wij niet met ons drieën om te zeggen van, joh, kunnen we niet mensen enthousiasmeren om te gaan solliciteren bij een andere baan? Je zegt net zelf al, Nederlanders zijn hokjesdenkers. Dus op het moment dat jij automonteur bent geweest, dan ga je niet bij de slager kijken om daar te gaan werken. Of bij de bakker of whatever, als glazenwasser door het leven te gaan. Dat doen mensen niet. Nou, dus wij hebben gewoon geprobeerd in ieder geval met z'n drieën om te laten zien van, joh, het is leuk om op een boerderij te werken of om autowasser te worden. Dus niet zozeer blijven hangen in je autotechniek als je automonteur bent geweest. Sloper. Of sloper, weet je, ga van sloper. Als je een sloper bent geweest, kun je ook auto's gaan wassen. Als je autowasser bent geweest, kun je ook je eigen opwerken om iets met computers te gaan doen. Nou, dat hebben wij dus geprobeerd om aan mensen door te dringen, zeg maar. Dus te laten zien van, joh, dit is er nog meer in het leven. En toen hadden we zoiets van, ja, weet je, dit is leuk, maar eigenlijk, muziek is wel ons ding. En toen hebben we gezegd, joh, we moeten gewoon onze krachten bundelen, want er werd heel goed op gereageerd vanuit het land. En toen zijn we tot de beslissing gekomen op 27 oktober om daar een concert te doen in het Avas Live. Voormalig HMH. Heel veel mensen kennen het Avas Live nog niet, maar het is gewoon HMH. En toen hadden we zoiets van, joh, als we dat doen, dan moeten we ook met nieuwe munitie komen. Nou, toen zijn we weer in de studio gedoken met Manfred Jongenelius. En Emil Hartkamp heeft daar een dingetje aan gedaan. Gebroeders Co. Nou goed, ik vergeet heel veel mensen, dat is gevaarlijk om namen te noemen. Maar heel veel mensen zijn daarmee bezig gegaan. En uiteindelijk zijn we bij Welen van de Heide, oftewel DJ Goldfinger, zijn we de studio ingedoken. En er komt nu in september een album uit met z'n drieën. En dan zijn wij alle drie live. Het is alweer zo'n dag. De lucht is grauw gevuld met regen. Maar het doet me niets. Ik trek me daar toch niks van aan. Een rondje met de hond. En iets of niemand houdt me tegen. Geniet van elke dag. De kleine dingen met de lach. We zullen allemaal een keer naar boven gaan. Dus zorg dat jij nu leeft. Bestaan. Want eens dan komt die dag, dan kijk je naar beneden. Maar zou het mooi zijn als je zeggen kon, mijn leven was een feest. Ja, ook voor jou zal eens de zon stoppen met schijnen. Maar niemand weet, sta je niet te veel bij stil. En leef vandaag. Kom, zet de bloemetjes maar buiten. Nu even geen gezeur. We kijken door een roze bril. We zullen allemaal een keer naar boven gaan. Dus zorg dat jij nu leeft. Bestaan. Want eens dan komt die dag, dan kijk je naar beneden.
Nou, we hier toch bij jouw biljart staan. Als je nou terugkijkt op je leven en op je carrière. Is daar dan bij iets waarvan jij zegt van, nou, als dat zou kunnen, zou ik dat opnieuw willen doen? Heel eerlijk. Geboorte van mijn kinderen. 2005 werd mijn oudste geboren, zeg maar. 2006, 2007 opvolgend. Alle 3 kort achter elkaar. Ik heb daar de eerste 5 jaar ben ik bijna niet thuis geweest. En dat heb ik nodig gehad voor mijn carrière natuurlijk, hè, om het allemaal zo goed mogelijk te kunnen. Maar als ik heel eerlijk moet zijn en diep in mijn hart terugkijk, heb ik te veel van mijn kinderen gemist in die periode. Dus als ik de kans zou krijgen, dan zou ik die opnieuw willen doen. Probeer je dat nu in te halen? En hoe? Nou, ik ben wel meer vader, zeg maar, als dat ik ben geweest. Laat ik maar zo. Dat klinkt heel raar misschien. Maar nu, ik heb nu wat meer de tijd om wel de leuke dingen met ze te doen. Wel even het bioscoopje te pakken. Wel even te kijken van wat er in het leventje speelt. De oudste gaat nu naar het voortgezet onderwijs. Weet je wel? Dat is natuurlijk een hele grote stap. En daar probeer ik ze echt wel bij te steunen en bij te helpen. En, ja, lukt dat ook? Ik bedoel, ja, wel, huiswerk natuurlijk. En zo? En... Nee, natuurlijk lukt dat wel. Weet je? En dat is ook uiteindelijk hoe jij je agenda in wil vullen. Ik heb 2010 kreeg ik een ontsteking aan mijn borst. Waarop het leek of dat ik een hartinfarct had. Dat was gelukkig allemaal niet aan de orde. Maar goed, ik was wel overwerkt. Daar kwam het eigenlijk op neer. En vanaf die tijd heb ik op de woensdagmiddag bijvoorbeeld, is papamiddag. En dan zijn ze thuis van school? Dan zijn ze thuis van school. Nou, de oudste nu natuurlijk aankomend jaar niet meer. Maar goed, dan probeer ik altijd wel leuke dingen te doen. Dat probeer ik wel echt. En dat kan een filmpje zijn, een filmpje kijken op de bank. Maar het kan ook zijn dat we naar een of ander pretpark gaan of zo. En dat heb ik de eerste 5 jaar niet kunnen doen. En daar heb ik, nou, spijt is een groot woord, maar daar heb ik wel zoiets van, dat had ik anders. Dat opnieuw kan doen, dan ja, dat. Dan zou ik dat opnieuw doen. Ik zie mijn kind en denk aan jou. Ik ben gelukkig met zo'n vrouw. Ik zie mijn kind en denk aan jou. Ik ben gelukkig met zo'n vrouw. Het leven kan ineens zo anders gaan, maar ik weet, wij blijven bij elkaar. Ik zie ons kind en denk aan jou. Jij bent degene waar ik van hou. En wat er ooit gebeuren mag, ik zie de toekomst met een lach. Gisteren in de speeltuin liep mijn kind over het gras. Ik zie hoe snel ze groot wordt, waar blijft de tijd die was? Wat is het toch een wonder, jij en ik werden wij. Onze liefde werd bekroond met een kind zo mooi als zij. Ik zie mijn kind en denk aan jou. Ik ben gelukkig met zo'n vrouw. Het leven kan ineens zo anders gaan, maar ik weet, wij blijven bij elkaar. Ik zie ons kind en denk aan jou. Jij bent degene waar ik van hou. En wat er ooit gebeuren mag, ik zie de toekomst met een lach. Jij was toen een meisje, echt een schat zoals nog steeds. Ik keek toen in jouw ogen en werd een beetje week. Nu vele jaren later zie ik jou terug in ons kind. Ik ben zo trots en blij dat ik geluk bij jullie vind. Ik zie mijn kind en denk aan jou. Ik ben gelukkig met zo'n vrouw. Het leven kan ineens zo anders gaan, maar ik weet, wij blijven bij elkaar. Ik zie ons kind en denk aan jou. Jij bent degene waar ik van hou. En wat er
Tot slot. Is er iets waar je nog op terug wil komen? Van het gesprekje wat we hebben gehad? Nee, ik heb alles gewoon verteld zoals ik ben. Weet je, en dat vind ik gewoon, dat vind ik belangrijk. Gewoon jezelf zijn. En dan zijn er mensen bij die vinden het niet leuk. Ja, dat klopt. Maar er zijn ook heel veel mensen die het wel leuk vinden. En dat is een weegschaal die hopelijk iets meer doorslaat naar het leuke als het minder leuke. Maar dat is wel hoe het is. Dus nee, ik hoef nergens op terug te komen. Ik kom binnenkort... Je hebt alles gevraagd? Ja, ik heb nog zo ongelooflijk veel vragen. Maar Een tweede keer. dat past niet in de uitzending. Volgende keer weer. Ik ga nu een sollicitatie doen in slopen. Ja. Hoe sloop ik een biljart? Ja, nou, laat eens zien. Nou, daar gaat hij hoor. Ik speel met de witte altijd, hè? Ja, ik hoorde het net. Maar je zegt net van ik biljart bijna nooit. Hoe vind je hem? Ja, nee, je zegt net ik biljart bijna nooit, maar ik speel altijd met de witte. Dat is een beetje tegenstrijdig. Ik sta wel bekend als een man van de tijd. Kom nooit te laat en ben zelden iets kwijt. Iedereen weet je kan bouwen op mij, maar niemand kan vertellen waarom. De wekker gaat altijd om 7 uur af. Dan pak ik het klokje dat jij aan me gaf. Zo wordt er nooit een enkel moment gemist. En weet ik dat het zover is. Er zit een 5 in de klok. Het is weer tijd voor een slok. Want met de 5 in de klok, dan gaan we drinken. De barman kijkt al zo blij, met al mijn vrienden erbij. Daar komt de 5 weer aan. Er zit een 5 in de klok, dus neem ik nog maar een slok. Want met de 5 in de klok, dan gaan we klinken. We tellen 1, 2, 3, 4. Wat wil je, jeger of bier? Nee, we gaan nooit meer naar huis. Hoor in de verte de toren verteld. Er wordt alweer ergens een rondje besteld. En kijk, daar is de trein van 7 voor 6. Nog eventjes, dan mogen we weer